Ja, schiet kei. Hello, hi. En schiet kan je represent bij de scooter klap tegen baas. En hij is zo met draaipraat van soort nice en kloks, bro, die ouwens is gelijk. Wat? Ik represent bij van X bijna. Ja, X bijna. Van X bijna. Ja. Ik en broezer wat we hebben wat vandaag is alle gangsters. Ze braaf wat de ster van de Wusitani die vinden het. Broezer wat de boeken staan van alle volle benden. Die tani blijven zijpen, die topjes niet meer Dani. Sluit aan bij je gang in, nou weet je kalani. Maar dat is goed en sokker bij dat mensen niet verstaan niet. Ons pleeg dit talent moet in het kijken naar die beetsite. Die kijkt niet vandaag. Hoe ver is alle B? Kijk waarom nu niet maar man, alle allemaal is van hier. Focus op die good side, fuck on negativity.